Ik lag eerst aan, maar kijk hier, man. Als het nog Chinese competition, nee? Jullie horen me. Zo, jullie moeten nou beginnen eten. Ik wil kijken wie weet voor wie bij die twee China nou. Oké. Hier is die porkos. Ja. En hier is die stokken. Vajay en Vajay. Nou, kom nou. Chinese competition, kom nou. Nou, hoe wordt die goed? Ah, moet niet praten, eet je niet. Draai hem om, man, dat hij stom kan bij die Ja, kosten. kom. Waar, die mannen gaan hem dan nou stuk. Hey, kom. Hij past het leeg. Het is een competition. Nee, pas het. Hij past het, is een volle net zijn naam. Deze er nog niks op hotel. Deze kijk wat met pasta, loer daar. Kom, ching chong. Ja, daar gaat hij. Ja. Die man. Pasta. Deze, je moet arts. Deze moet een stukje. Deze stukje arts op. Moet niet. Die man een stukje arts Jij op. stikt niet, denk ik. Deze stukje Kalm op. Nee, jij eet kelm. Ja, is recht zo. Kijk wat je hem optelt. Daar gaat hij. Pasta, kom nou. Degu, ons gaan kijken. Mevrouw, ons gaan kijken. Nee, deze, jij moet niet op. Je moet hem optellen, deze. Pasta, je moet niet met deze helpen. Kom. Pasta, kijk naar die Pasta is geen koos af. Pasta is nou die master. Die deadly master. Nee, man. Pasta. Pasta is die Pasta, weer niet eens die mensen kijken. Nee, man. Hey, pasta, ik wil hem in. Kom. Ik ben Wat? Hoe krijg je die stiek? Jij stiek om me. Jij moet Kom. Pasta, los die man, zuster. Pas doen wat, maar ik koos. Pasta, man, dit is. Jij hier, deze is klaar. Deze gaat je weer. Hij Breek je goed zelf. Pasta, dat is 3 minuten leven koud. 3 minuten. Ja, die bord is naar die opie. Ik ga niet die bord afvatten. Ik vat hem redelijk af. Ik vat hem af. Die tijd loopt. Daar zo, 2 minuten. Pasta, 2 minuten. 5 minuten. Hij moet een mistekje. Pasta. Pasta. Jij mag hem. Ja, zeg je hoe skal hem schieten? Je moet hem zo voor. Nee, man. 5 minuten. Jij die tijd loopt. Deze rob. Pasta, wees hem, pasta. Daar gaan pasta, ja. Pasta, maak hem breek. Met die stokjes pasta. Ja. Hij kan niet. Nee, pasta, jij hebt hem vast. Deze steek hem onderin. Dan tel je hem op. Mijn maag is aan het zuur gelangt. Pasta, kom nou. Pasta, kijk hier. Die laatste stukjes. Na die laatste van die tattoo. Het is amper daar. Nee, is nou 8, Ons gaan naar 10 nou. 11, Kom, 12, die bord moet leeg 13, wezen. 14. Die bord moet leeg wezen. Nee, pasta, moet niet steken, pasta. Pasta, nou die laatste. Pasta, kijk hier in die camera. Pasta, kijk die camera. Pasta, weer die camera. Kom nou, stik die laatste. Kom deze. Moet niet steken, moet niet man. Dat is Jij veel moet hoek. loer deze. Pasta is klaar, daar gaat pasta de laatste jidden. Goeie zet nou op. Ik heb alles opgezet. Es wie zijn is nog tussen. Ik kan niet. Dit is die bord is nog 5, gevind. 6, Ja, deze is de groen
opgevat. 5 minutes. Dat gaan Julle op. Dis gaan dit die twee